ik heb gewoon die oude vind ik leuk. Ja, nee, die oude zijn leuk. Ja. Maar die, weet je, het is meer een soort Mission Impossible. Ja, dat is wel een beetje zoals vroeger, weet je dat. Dat er nog een mitrailleur uit de grill. Ja. Nee, dat iemand met een schietstoel. Ja, maar dat is inderdaad wat minder. Het is nu allemaal dingen waarvan je denkt van, ja. Maar ik vond uit de tijd dat die Jaws er nog meespeelde, weet je wel. Ja, dat was ook spannend. Jaws. Met die kat op zijn arm. Ja. En die gouden tanden. Ja, ik zit even te kijken, want die muziek is natuurlijk... De hond natuurlijk, als hij iets opliep, ging hij naar Dr. No. Hoor eens even. Ja, die muziek is wel, ja, het is alweer wel met nieuwe muziek, hè. Maar het ding is eigenlijk... Dit is nieuw, want even kijken of ik wat oud zeg nog van James Bond. Heeft hij ooit... Ook niet, ja, wel, ja. Met die Molly Penny ook gedaan, of is dat nooit echt... Nee, nooit gebeurd. Okay. Er is niks gebeurd met Molly Penny. Die heeft hij niet een keer... Nee. Oké, alles gedaan, nee, prima. Dat was hem, Henk. Ja, tot zover even dit onderzoek. Een stukje James Bond. Het is allemaal een beetje nieuwig, hè? Dit is even wat. Ja, dit is... Oh ja. Gitaar. Dit is de gevoelige snaar van James Bond. Ja, het is toch knap dat iemand dit bedacht heeft. Ja, geweldig. Nou goed. Oké, zometeen even een terugblik op de halve show. Even grazen in de oude doos.